De scholen zijn weer geopend. Ook op basisschool De Klimboom werden de kinderen weer welkom geheten. Na een wekenlange sluiting was er weer volop reuring op het schoolplein. Ja, gelukkig. We hebben ze gemist. Ja, heel goed. School zonder kinderen is zo stil en leeg. Dus we zijn heel blij dat ze er weer zijn. Toch is er door het coronavirus veel veranderd. We gaan eerst eens gewoon kijken hoe het met de kinderen is en hoe ze zich voelen. Dat is heel erg belangrijk. En daarnaast inderdaad wel ook kijken waar ze gewoon met rekenen en taal en lezen gebleven zijn. En dan gaan we een combinatie maken van werken op school en werken thuis. Ja goed, we hebben toch geprobeerd om de kinderen te spreiden. Dus dat ze allemaal een eigen ingang hebben. Met pijlen op de grond aangegeven welke kant ze op moeten. Zodat ze ook niet te veel met elkaar in aanraking komen. Eigenlijk om te voorkomen dat je hele grote groepen bij elkaar hebt. Waardoor als er een volwassene langs moet die geen 1,50 meter afstand meer kan houden. Want daar letten we natuurlijk op. Dat vooral de leerkracht die 1,50 meter afstand kan houden van de kinderen. Het is een vrij ruime school. Dus dat is eigenlijk nu wel een voordeel. Dus hebben we eigenlijk, voor de vakantie zijn we daar met z'n allen over gaan nadenken. Hoe gaan we het veilig aanpakken? En het belangrijkste vonden we dat de kinderen wel zo normaal mogelijk konden werken. En elkaar allemaal konden ontmoeten op school. Ook voor de andere kinderen is het belangrijk om afstand te houden. Ja, bij de oudere kinderen zeker. Bij de kleuters is dat wat lastiger. Kleine kinderen die kruipen gewoon meer op elkaar. Maar zeker bij de bovenbouw is een van de maatregelen om ook die kinderen uit elkaar te houden. En ook de leerkrachten hebben met de looproutes in de klas rekening gehouden. Als zij tussen de tafeltjes door moeten, hebben ze steeds die 1,50 meter afstand van de kinderen. Wij hebben gekozen voor de hele groep. Dus bijvoorbeeld hier zit de hele groep 8, maar wel verdeeld over 2 lokalen. En dan is de deuren tussen de lokalen die zijn open, zodat we meer ruimte hebben. Maar wel dat alle kinderen elkaar kunnen zien. Volgens Van Hoornen is het thuisonderwijs goed verlopen. Ouders hebben zich supergoed ingezet om hun kinderen te begeleiden thuis. Leerkrachten hebben heel snel het onderwijs op afstand vormgegeven. Dus er was heel veel online contact, maar ook telefonisch contact. En we hadden eigenlijk alle kinderen in beeld en ze hebben ook allemaal heel goed gewerkt. Ik ben ervan overtuigd dat kinderen zich ontwikkeld hebben de afgelopen periode. En mogelijk op de vakgebieden, op een aantal vakgebieden wat minder. Maar hebben ze andere dingen vast en zeker weer juist wel bijgeleerd. En we gaan gewoon kijken waar ze gebleven zijn in hun ontwikkeling. En daarbij aansluiten en ze gewoon weer lekker daarmee verder helpen.